Nou staan er nog 2 sneltreinen in de oeren stil bij station Boetenpost. Maar nood de provincie een streekrechte verbinding tussen Ljouwert en Grijns onderzoekt, loekt plaatselijk belang aan de bel. Zij binnen benauwd dat er in de toekomst mogelijk een sneltreinstop verdwijnt uit Boetenpost. Het is niet zeker dat gezien wordt dat Buitenpost niet alleen een dorpsstation is, maar een regiostation. En als dat niet in de gaten gehouden wordt, dan loop je het risico dat de sneltrein die hier stopt gebruikt wordt voor die doorgaande. En dan ben je hem kwijt. En als je kijkt naar de reizigersaantallen hier, dan staat Buitenpost eigenlijk van de tussenliggende stations bovenaan. Nevens deputaire Affine Fokkens binnen de zwargen onderjochten. De streekrechte trein tussen Ljouwert en Grijns is een toekomstwensk van de provincie. Die zou dan boppen op het bestaande aanbod komen matten. Er is nevens de provincie dan ook geen sprake van vervanging van een orentrein. Binnen je eigenlijk net wat te voorbarig, maar die zwargen? Nee, want je kunt het beter op tijd zeggen. Want de garantie dat die absoluut als 5e trein in de dienstregeling komt, die wordt niet gegeven. Dus willen we duidelijk maken dat wij in elk geval onze stop niet kwijt willen. En hoe eerder, hoe beter, want dan kan het in het beslissingsproces meegenomen worden.